Daarna gaat ze pannenkoeken bakken. Zaterdag. En ik zit hier even op kantoor waar Daniel altijd zit. En ik ben hier even aan het werk, even een vlog aan het editen, de vorige vlog. En het is fijn, het is in alle rust. En dan heb ik even geen enkele kinderen omheen. Zoals je ziet is hier helemaal niemand. Het is fijn. Ik ben al even thuis. We hebben net even in de jacuzzi gezeten. Nu ga ik nog even een meal halen voor de pannenkoeken. Ik had maar één pak gehaald. Dat is te weinig. Maar Daniel gaat zo pannenkoeken bakken. Lekker. Hij is even bezig met flesjes. Top! We hebben even een relaxed podcastje. Deze. Je ziet. Die in onszelf bestaan. Echt heel fijn. Ga in een zo comfort. Als je er klaar voor bent, mag je je ogen sluiten en concentreer je op je ademhaling. Sen, oh, ik kom helemaal bezig, helemaal relaxed. Hallo. Ik heb jullie al heel lang niet meer gezien. Nee. Meisjes gaan zo naar bed. Die zijn hier nog. En wij gaan zo een film kijken. En wat voor film wordt het? Ik heb geen idee. Nee, je zei... Film. Je zei net wat. We gaan Unbroken kijken op Netflix. Oh. Hoe zeg je dat? Unbroken. Unbroken? Unbroken. Unbroken. Dat dus. En wat kijken we op eerste paasdag? Inclusief papa. Yeah. Barba papa. Leuk hè? Wie kent dit? Wie kijkt dit ook altijd? Is het leuk, Guus? Hoi. Spook of the Opera. Altijd als wij gaan barbecuen, gaat het regenen. De barbecue valt in het water helaas. Nee, we hebben hem onder de overkapping staan. Helaas, we kunnen niet buiten zitten, maar wat gaat het op de barbecue? Lekker! Wat ben je aan het maken? Hamburgers en kip. Hamburgers, kip. Lekker hoor. Goedemorgen, dinsdag vandaag. Gisteren was het Pasen. Gisteravond zijn we een beetje naar bed gegaan. Wij deden spelletjesavond. We deden eerst de Rummy Cup. Dat wil Daniel.
En toen deden we Carcassonne. Had ik gewonnen. En toen gingen we door totdat Daniel had gewonnen met pesten. Bij de ene keer is nooit gekomen. Ik geloof dat het 2 uur was, toen gingen we naar bed. Dus dat we hebben een kort nachtje gehad. Maar goed, het was wel heel gezellig. We hebben een beetje uitgeslapen vanmorgen. En vanavond wil ik boodschappen doen en nog sporten. Dus ik moet even kijken hoe ik dat in ga plannen. Maar dit vind ik dan echt heel vervelend. Na zo'n kort nachtje zijn de koffiebonen op. Helaas, dus ik moet wachten tot vanavond. Ik kan nu geen koffie meer drinken. En dan heb ik na zo'n kort nachtje echt wel nodig. Hoi, daar ben ik weer. Het is heel wat uurtjes later. Ik ben voor de meisjes een hapje aan het maken. De spersiebonen waar wij over hadden van gisteren met een aardappeltje er doorheen. Ik ben net verwarmen. Zoals je hoort hebben de meisjes honger, dus ik ga snel het hapje maken en dan ga ik het geven. Woensdag. Ik wil er even aan klaarmaken. Ik merk als ik dat doe. Altijd als ik ga filmen, beginnen de jongens te huilen. Wat ik wilde zeggen is, als ik dit doe, make-upje op, dan voel ik me toch beter. Over de hele dag. Opgewekt, weet niet. Ik heb er gewoon meer zin in. Dat ga ik vandaag dus even doen. Als je nergens heen gaat, ja, waarom zou je dan make-up op doen? Maar ik doe het toch een beetje voor mezelf. Vandaag was het wat beter weer als de afgelopen dagen. En dan ben ik gelijk ook wat blijer. Ik heb er ook meer zin in. Ik heb toch wel last van als het wat minder is en bewolkte. Dan ben ik toch minder vrolijk. Nee, ik ben aan het filmen. Waarom? Huh? Wat ben je aan het doen dan? En de sleutel verkeerd. De big escape? Goedemorgen. Hallo. Wij zitten nog even aan het eten. Het is donderdag vandaag. 8:30 geloof ik. Deze meisjes hebben de fles al op. Papa gaat zo werken. Die groene moet daar op. Die moet daar op. Die. Achter jou. Ja, goed zo. Die moet er op. Eerst moet die. Kijk. Ja. De rode. Ja, die erop. Wauw. Dan die. Buiten. Wij eten wraps. Deze van de Jumbo. Super lekker. De meisjes die eten hier pompoen met aardappel. Vinden ze ook heel erg lekker. Dus ik heb alles al gesneden voor de wraps. Straks ga ik nog even bakken en in de oven doen en dan is het klaar. Ja.
aflopen. En nu, ja, ik heb de smaak te pakken. Ziet er lekker. Top. Eén, goedemorgen. Ja, pop. Het is vandaag vrijdag, de lievelingsdag van de week. Want dat betekent dat het weekend begint. De jongens zitten hier aan het fruit. Een appeltje, nee, een peer en een mandarijn. Peer. Peer is op. Gisteravond kwam de bezorger met een bloemenbos. Samenwerking met Mannenplaats. Ja, dus die ga ik vandaag maar even schikken. En die zet ik mooi op tafel. Zorg dat de kamer schoon is. Vind ik altijd even lekker. Zo, ik ga mijn bloemenbos even schikken. Ik ben benieuwd. Zo blij mee. Zo leuk. Ik word er zo blij van. Een bos bloemen op tafel voor het weekend. Huisje schoon. Oh, wat wil je nog meer? Top. Nee, ik kan er echt van genieten. Ik een chipje eten. Lekker. Lekker jongens. Chippies, hè? Lekker buiten. Ja, lekker weer. Vanavond eten we... Wat eten de meisjes vanavond? Aardappel met bloemkool, wortel en broccoli. Dat vinden ze lekker. Wijnen op gepaste afstand. Bieren. Of bieren, uiteraard. Heel gezellig. Hebben we echt wel gemist, hè? Absoluut. Dat is ook alles. Zijn jullie lekker aan het spelen, jongens? Ja, hè? Oh. Wat voor geluid maakt hij? Koekoekoe! Goed zo. Ja, bloemen, hè? Hele mooie. Mama, gekregen, hè? Ja. Hé, hey, zachtjes. Zachtjes. Zachtjes, hè? Is geen boom. Tak is dat. Blaadjes. Nee, is geen boom. Een bloem. Hé. Hey. Zachtjes ermee doen. Nou, mama is lekker naar kantoor. Even de vlog editen. En wij vanavond zien je lekker thuis. Hey jongens. Leuk, hè? Ja. Meisjes liggen lekker in bed. Dus dan hoeven we nu even druk om te maken. Die fruithapje op. En ja, het ging allemaal prima eigenlijk dus. Weer af. Het is weer gelukt. Daarmee sluit ik ook de vlog af. Dankjewel voor het kijken en abonneer zeker op mijn kanaal en laat even een reactie achter wat je ervan vond. En doe even duimpje omhoog natuurlijk. En dan zie ik jullie graag bij de volgende. Doei doei!